Jetten begonnen aan bezoek. En dat is de minister-president van Nederland, Rob Jetten. Hij heeft een bezoek gebracht al aan Sint Maarten. Hij is op Saba geweest en vandaag is hij naar Sint Eustatius. En u ziet het op de beelden. Het is een geslaagd bezoek tot nu toe. Hij heeft met veel mensen gesproken. Op Saba heeft hij onder meer gesproken over de stijgende transport- en brandstofkosten die grote gevolgen hebben voor de prijzen. Ook werd er gesproken over betere luchtverbindingen van en naar het eiland. En heeft hij verschillende projecten bezocht. Op Sint Maarten heeft hij onder meer gesproken met de ministerraad. En heeft hij een uitje gemaakt op een nieuwe toeristische attractie van Sint Maarten. De Swaliga Sky Explorer. En die betrad hij met minister-president Luc Merselina en met de parlementsvoorzitter Sarah Westcott-Williams. En hij heeft ook gesproken over wederopbouw, veiligheid en de samenwerking binnen het Koninkrijk. Zoals bekend komt hij later ook naar Curaçao.